Deze voorstelling gaat over Amsterdam. En ook over straten in Amsterdam. En natuurlijk versierd met malle plaatjes. In de Oude Kerk werd gefeest, getrouwd, gebeden en gerouwd. Behalve een vloer met daaronder 10.000 dode Amsterdammers, bevatte de kerk een ultrageheime kamer waar nooit iemand mocht komen en een toren met Amsterdams oudste metselwerk. In die toren is een tijdscapsule gevonden. De capsule bleek niet ouder dan 80 jaar, want geplaatst in 1939. De koperen koker bevatte 3 brieven met onderhoudshistorie aan de toren. Ook de huidige restaurateur heeft een brief toegevoegd, met een overzicht van recente werkzaamheden aan de toren en de koker weer teruggeplaatst. De tijdscapsule met een nieuw bericht aan toekomstige kerktorenrestaurateurs. Eerste vereiste in een dorp of stad was de aanwezigheid van een gebedshuis. Al heel snel verscheen in het prille Amsterdam de eerste kerk. Het was een houten gebouw en stond eind 13e eeuw precies op de plek van de huidige oude kerk. Rond 1300 werd het gebouw vervangen door een stenen kerk. Zowel de kerk als de toren zijn in de loop der eeuwen flink verbouwd en uitgebreid, waarbij vrijwel al het oorspronkelijk materiaal van de oorspronkelijke kerk verloren ging. Alleen de binnenzijde van het onderste deel van de kerktoren bestaat uit het originele 14e eeuwse metselwerk. De eerste Amsterdammers woonden in enkelvloers houten huizen van circa 10 bij 3 meter. De houten voorloper van de oude kerk is rechtsboven te zien. Hoog boven de grond de deur van de ijzeren kapel naar de geheime kamer van de oude kerk. Een schedel van een onbekende in 1963 gevonden in een graf onder de oude kerk. De Oude Kerk aan het Oude Kerksplein 23 in Amsterdam. De vloer in de oude kerk bestaat uit grafstenen. Werd je begraven in de kerk, dan was het belangrijk dicht bij het altaar te liggen vanwege de heilige kracht. Hoe dichter bij het altaar, hoe duurder de plek. Meestal lagen daar de welgestelde en edele. Zelfmoordenaars, moordenaars en ongedoopte kinderen werden niet toegelaten om in gewijde grond te liggen. Meestal kwamen zij rond de kerk te liggen. Door ruimtegebrek gingen er eind 18e eeuw steeds meer stemmen op het begraven in kerken te verbieden. Bij het begraven in kerken moesten de zware grafstenen verwijderd worden en dit zorgde voor problemen. De stenen verzakten en sloten niet meer goed. Het gevolg was dat op hete dagen een doordringende geur hing in en rond de kerk. In 1804 verbood keizer Napoleon de kerkbegrafenissen. Na de inval van de Fransen in Nederland werd het officieel verboden begraven te worden in de kerk. Rembrandt stierf minder vermogend en werd begraven in een graf in de Westerkerk dat na 20 jaar werd geruimd. Deze gedenksteen dateert uit 1906 en is een kopie van de lijst die ook te zien is op de nachtwacht. Zijn vrouw Saskia stierf in de rijkere dagen en werd begraven in de oude kerk. Rembrandts tweede vrouw werd in de Westerkerk begraven, evenals zijn zoon Titus. Een gezelschap staat uitgebreid een raam in de oude kerk te bewonderen, terwijl de doodgraver een graf graaft.
Oude Kerk op het Oude Kerksplein. Vier plattegronden van Amsterdam vanaf 1400 tot 1612. Amsterdam zoals het was, omstreeks het jaar 1300. De ouderzijds voorburgwal ontstaat als de stad groeit en steeds meer mensen een onderkomen zoeken binnen de in 1350 gereed gekomen verdedigingswal. In 1380 worden de achterburgwallen gegraven, waardoor de voormalige verdedigingswal de naam voorburgwal krijgt. Door de stadsuitbreiding wordt de oude kerk, aan de oostelijke kant van de Amstel, te klein. Aan de westkant wordt dan de nieuwe kerk gebouwd en daarmee krijgen beide voorburgwallen de namen ouderzijds en nieuwezijds als toevoeging. De oudste bewaard gebleven kaart van Amsterdam uit 1538, kijkend naar het zuiden. Amsterdam, Amsteland, in 1749. De Watergraafsmeer, waar ooit het Diemenmeer was. In 1806 creëerde keizer Napoleon Bonaparte het Koninkrijk Holland met zijn broer Lodewijk Napoleon als koning. Deze besloot in Amsterdam te gaan wonen en regeren in het paleis op de Dam, voorheen stadhuis. Amsterdam was destijds de grootste stad. De Fransen, die graag een centraal bestuur hadden, kozen Amsterdam als ideale hoofdstad van Nederland. Op 20 april 1808 kreeg Lodewijk Napoleon de stadssleutels overhandigd en daarmee werd Amsterdam de hoofdstad. De plechtige komst van Zijne Majesteit Lodewijk Napoleon, koning van Holland, in de hoofdstad Amsterdam op 20 april 1808, met stoet, komend vanuit de Rapenburgerstraat, gezien vanuit de Amstelstraat. Rechts de Portugees-Israëlitische synagoge, thans Meester Visserplein 3, in het midden de grote synagoge, Nieuwe Amstelstraat 1 tot 3.
Het gebruik om de sleutels van een stad aan een vorst aan te bieden, stamt uit de middeleeuwen. Door de sleutels van de stadspoorten te overhandigen, gaven de stadsbestuurders aan dat zij op dat moment niet meer de hoogste gezagsdragers binnen de stad waren, maar dat de nieuwe vorst dit was. Officiële verwelkoming en overhandiging van de stadssleutels van Amsterdam op de Oeterwalerweg, de latere Linnaeusstraat, door burgemeester van Brienen op 9 oktober 1811 aan Napoleon Bonaparte, bij het begin van zijn bezoek aan Amsterdam. Het paleis op de Dam, voorheen het stadhuis. Napoleon. Joséphine, ce n'est pas ce que tu penses. De plattegrond van Amsterdam in 1930. De plattegrond van Amsterdam in 1990. Amsterdam. De Prins Hendrikkade. De Prins Hendrikkade loopt vanaf het Singel, langs het Centraal Station, via het Waalseiland en Rapenburg, verder in oostelijke richting en gaat over in de Kattenburgerstraat. De Prins Hendrikkade aan de kant van de Kattenburgerstraat. Het Zandje. Aan de Prins Hendrikkade, 5 juni 1950. Tegenwoordig bevindt zich hier de ingang van de IJ-tunnel met daarboven Nemo. Een wetenschap- en technologiemuseum. De bouw van de IJ-tunnel, hier de zuidingang bij de Prins Hendrikkade, op 30 januari 1968. Lopend richting de IJ-tunnel, links Nemo en rechts de Batavia voor het scheepvaarthuis. De ingang van de IJ-tunnel met daarboven Nemo, een wetenschap- en technologiemuseum. Amsterdam, Prins Hendrikkade, met het scheepvaarthuis. Prins Hendrikkade 108 tot 120, het scheepvaarthuis, met op de voorgrond het borstbeeld van Prins Hendrik. De oude teertuinen aan de Prins Hendrikkade. De oude teertuinen, gezien vanaf het Kamperhoofd, in zuidwestelijke richting, naar gebouw Zeerecht, aan de waterkant van het open havenfront, tegenover de Prins Hendrikkade 50 tot 59. Verder naar rechts, de ingang van het Damrak, de huizen aan de Tesselse Kade, de Haringpakkerij, thans ook Prins Hendrikkade en de Droogbak. Geheel rechts, de nieuwe stadsherberg. Circa 1855. Gezicht op de nieuwe stadsherberg in 1790, nabij de Tesselse Kade, later de Prins Hendrikkade. De Tesselse Kade, later de Prins Hendrikkade, in 1889. Hier nog zonder het Victoria Hotel en zonder het Prins Hendrikplantsoen.
het Victoria Hotel met de ingebouwde huisjes. Begin 20e eeuw. Het Victoria Hotel in 2020. De Prins Hendrikkade 87 is gelegen aan het Kamperhoofd, een 16e eeuws bolwerk voorzien van geschut. In de middeleeuwen was dit het meest noordelijke punt van de stad en de huizen stonden er dicht langs het IJ. Tot 1643 waren hier de oude teertuinen gelegen, waar de teerverkopers hun werkterrein hadden. ...1825, mensen maken een pleziertochtje op het IJ, ter hoogte van het Kamperhoofd. Op de achtergrond van links naar rechts de Prins Hendrikkade nummers 99 tot 96... met 1. De ingang van de Gelderse Kade, 2. De Schrijerstoren, 3. De ingang van de Oudezijdskolk, 4. Geheel rechts, gebouw zeerecht, en 5. Middenachter, de toren van de Oude Kerk. 1693. De nieuwe brug met het paalhuis, over het Damrak, gezien in oostelijke richting naar de nieuwe brugsteeg en gebouw zeerecht. In het midden het paalhuis, waar de schippers paalgeld konden betalen. Paalgeld, oftewel havengeld, lichtgeld, was een bedrag dat geheven werd van schippers als vergoeding voor de kosten van onderhoud aan de paalwerken en kosten van de haven in het algemeen. 1711, de Nieuwe Brug. Gebouwd in het jaar 1561 en herbouwd in 1681 bij de ingang van het Damrak, gezien vanaf het IJ, later het open havenfront. 1693. De Nieuwe Brug gezien vanaf het IJ, later het open havenfront met de ingang van het Damrak. 1840 tot en met 1860. Gebouw het Zeerecht en de Slijpstenenmarkt aan de Kampersteiger 10, gezien vanaf de Nieuwe Brug. De Slijpsteenmarkt met gebouw het Zeerecht. Hier zetelde het College van Zeezaken, dat zich boog over conflicten tussen kooplieden, reders, schippers, matrozen en inladers. De nieuwe brug over het Damrak aan het eind van de 17e eeuw. Het Damrak was toen een drukke binnenhaven. Hier rechts staat tegenwoordig het Victoria Hotel. De Prins Hendrikkade met het terrein van de oude teertuinen aan de voorzijde van de Nicolaaskerk in 1894. Zijner Majesteits de Wassenaar 1816 tot 1827 was een Nederlands linieschip met 74 kanonnen, gebouwd tussen 1812 en 1816 op de Amsterdamse marinewerf door Pieter Schuit junior. Het eerste fregat met stoomvermogen, de Zijner Majesteit, admiraal van Wassenaar. ...1894, de Prins Hendrikkade, nummer 87. Prins Hendrikkade 87, Amsterdam, gezien richting de IJ-tunnel. Ooit lag dit pand pal aan het IJ, op het noordelijkste puntje van Amsterdam. Grote VOC-schepen maakten plaats voor veerdiensten en het Weidse uitzicht werd vervangen door het imposante Centraal Station. Bijna een eeuw lang kon men hier terecht voor een rokertje. Nu is het een woonhuis.
de Prins Hendrikade, met op de achtergrond de basiliek van de heilige Nicolaas, ook wel de Sint-Nicolaaskerk genoemd. Met op de voorgrond de Schrijerstoren. Het Centraal Station. Gezien vanaf het Oosterdok. Linieschip Zijner Majesteit de Wassenaar. Gezicht langs de Prins Hendrikade richting het Centraal Station. Panorama van het Oosterdok. Met helemaal rechts de Prins Hendrikade. Het matrozenopleidingsschip, de Pollux. De Pollux is een replica van een driemastbark zeilschip van omstreeks 1850. Het was jarenlang in gebruik als opleidingsschip voor matrozen van de koopvaardij met als ligplaats Amsterdam. Het schip is op 11 september 1940 te water gelaten. In januari 1941 werd het in gebruik genomen als zesde opleidingsschip voor het in 1849 door de Koninklijke Nederlandse Zeil- en Roeivereniging opgerichte matrozeninstituut, de latere lagere zeevaartschool Pollux. Het schip lag van 1940 tot 1984 afgemeerd aan het Oosterdok te Amsterdam. De Prins Hendrikade, gezien richting het Centraal Station. Detail van een schilderij uit 1652. De Schrijerstoren aan de Prins Hendrikade, zoals hij was in 1538. De Schrijerstoren op een tekening van Anton Pieck.